Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor de bijaard in Sluis, in Belfort, in Zeeuws-Vlaanderen. Met wie heb ik het genoegen? Ik ben Piet Hamelink en ik ben inderdaad bijaardier, stadsbijaardier van Axel en Sluis. Van beide? Van beide. Oké. Zeg je, waar ben je geboren? Ik ben in Zaamslag geboren, in Zeeuws-Vlaanderen, opgegroeid ook in Terneuzen. En na ons trouwen hebben we een reisje door Nederland gemaakt, op verschillende plaatsen gewoond. En op een aantal plaatsen met een carillon. Oké. En wat heb je dan in je werkzaam leven gedaan? Ik was gemeenteambtenaar op het gebied van ruimtelijke ordening, openbare werken. En later ben ik gemeentesecretaris geweest. En welke plaats? De laatste plaats was de gemeente Binnenmaas in de Hoekse Waard. Hoekse Waard, oké. En van waar zijn je dan weer, of hoe zijn we dan weer in Zeeuws-Vlaanderen terechtgekomen? Ja, op een gegeven moment, zo gaat dat, dan kun je met pensioen. Ja. En dan is de vraag, blijf je wonen waar je woont? Of zoek je voor je latere levensfase een andere plek? Nou, wij kwamen toch vaak nog in Zeeuws-Vlaanderen. En we gingen daar een keer fietsen op een tweede Pinksterdag. En hoe lang is dat geleden? Nou, een jaar of 12, 13, 14 misschien wel geleden. En het was daar zo heerlijk open en rustig en groen. En toen is het kwartje gevallen, weet je wat, we gaan een huis zoeken hier in de omgeving. En dat is gelukt, wij wonen in Axel. Jullie wonen in Axel. En hoe ben je dan zo weer bijaardier geworden? Want je had vroeger al iets met muziek, begrijp ik. Ik heb altijd muziek gedaan, heel vroeg al. Ik heb een poos gewerkt bij de gemeente Axel, 1963, zo lang geleden al. En dat was precies in het jaar dat daar het carillon geïnstalleerd werd. Dat is een cadeau geweest van de bevolking en het bedrijfsleven bij het 750-jarig bestaan van Axel. En ik vond dat prachtig, dat gedoe met die klokken en dat klavier en zo. En toen dacht ik, wel leuk om bijaardier te worden. Dat is er niet van gekomen, we zijn verhuisd. Maar ik ben onder andere gaan wonen in Culemborg, waar een prachtig carillon was. En als ambtenaar had ik in de vakantie de sleutel van de toren voor de gastbijaardiers. En toen probeerde ik wel eens zelf wat te doen op die klokken. Ja. En later bij de gemeente Bussum hadden ze een modern carillon. En dan ging ik wel eens spelen als de burgemeester jarig was. Dat is helemaal niet zo moeilijk als je toetsen kunt spelen. Lang zal die leven, lang zal die leven. Zo makkelijk gaat dat eigenlijk. Dus goed, nou toen ging ik met pensioen, kwamen we hier terug wonen. En ik wilde een nieuwe muziekstudie doen. Toen begon in Gent voor het eerst een opleiding voor bijaardier. En daar ben ik toen begonnen met een leraar, heel goede leraar, die kort daarna leraar werd aan de grote bijaardschool in Mechelen. Ja, wereldberoemd. Ja, nou en of. En hij moest voor mij alleen elke week naar Gent komen. En toen was op een gegeven moment de vraag, zou je niet naar Mechelen komen? Oh, dus en toen ben je daar begonnen in Mechelen? Aan de echte opleiding in Mechelen begonnen. En hoe lang duurt zo'n opleiding? Dat hangt er een beetje van af, maar formeel aan de academies in België heb je allerlei keurig ingedeelde fasen van lagere fase, middelbare fase, hogere graad en elke graad duurt 3 jaar. Dus je studeert het, als je het helemaal voluit maakt, 9 jaar over. En hoe lang heb je het gedaan? Ik heb een jaartje korter gedaan, omdat ik nogal wat ervaring heb met muziek maken. Oké, en moet je dan ook nog een werkstuk maken als je dus je diploma wilt halen? Ja, je moet een examen doen. Hè? Elke fase moet je afsluiten met een examen. En aan het eind moet je, ik zou bijna zeggen mag je, een examen spelen op de grote bijaard van de Sint-Rombouts-kathedraal. En ja, dan word je geacht echt een vrij zwaar programma van een vol uur te spelen voor een jury. En wat zijn dan de juryleden? Zijn dat dan? Dat zijn de docenten, alle docenten van de school. Voor alle vakken, alle verschillende vakken ook. Die geven allemaal punten en zo. En er komt ook altijd een internationale waarnemer bij. Uit Nederland of een enkele keer. Uit Frankrijk komt ook wel eens iemand, meestal uit Nederland erbij. Kun je ook iets vertellen over de historie van de bijaards? Over de? Historie, de geschiedenis. Ja, hoe is nou die klok? Want vroeger hadden ze natuurlijk klokken om de mensen te waarschuwen en zo. Ja, het begon al heel vroeg met een handbel. Een monnik die over het land ging om de mensen te bekeren tot de nieuwe godsdienst. En die had dan een handbel om de boze geesten voor zich uit te jagen. Maar goed, van lieverlee, toen de kerstening in Nederland begon... 700 ongeveer? Ja, zoiets, maar ietsje later. Toen de dorpen en de kloosters begonnen, wat was het, 11e eeuw, 12e eeuw. Kloosters en abdijen kwamen op gang.
En ja, dat gebeurde natuurlijk overal. Die hadden een instrument nodig om de tijd te duiden. Van we gaan beginnen met het gebed enzovoort. Hè, de oproep voor enzovoort. Dus die kregen al heel gauw een klok. Die werden gegoten door de monniken zelf. En toen de steden eraan kwamen, kregen de steden een eigen klok. Die kregen ook het recht van de heerser, van de landheer. Om bijvoorbeeld van de Graaf van Vlaanderen? Of zoiets, ja, bijvoorbeeld. En dan werd je een echte stad, hè, als je een klok kreeg. Stadsrechten. Ja, met stadsrechten en een klok. En die klok die had dan een functie. Als die geluid werd of zo, dan gebeurde er iets. Ja. En dat was het teken ervan dat wat nu ging gebeuren, dat echt juridisch verantwoord ging gebeuren. Een nieuwe keur, een verordening, wet werd er afgekondigd met het luiden van de klok. En een terechtstelling werd bekendgemaakt met het luiden van de klok. Oh ja. Of een feestelijke gebeurtenis enzovoort. Ja. Nou, zo kreeg Sluis ook al heel snel een klok. Oh ja. Het eerste Belfort al, 1380, 85. Ja. Nou, we hebben eerst een mooie overzichtsfoto van Belfort. Hè? Ja, prachtig. Hè? Ja, prachtig hè? Ja. Ja, kijk, nou. Zie je dat vier spitse torentjes, dat is dus de Scheldegotiek. Ja. Ja. En dan die gaten, daar kun je misschien wel even iets van vertellen. Ja, achter die gaten hangen de klokken. Ja. En dat is een hele goede oplossing voor de kwaliteit van het geluid. In Nederland heb je nogal wat carillons die in een open toren hangen. Oh ja. Dat is heel mooi om te zien, in Veren en in Zierikzee en zo. Tolen, prachtig. Maar het geluid verspreidt zich niet mooi. Oh. En hier, achter de galmgaten, aan vier kanten, zitten de klokken in een klokkenruimte, de klokkenkamer. Oh ja. En dat bundelt mooi en dat gaat mooi naar alle plekken naar buiten toe. Mooi gecombineerd klokkenspel, dus in plaats van afhankelijk van de wind enzovoort. Ja. Dus dat is een hele mooie, goede Vlaamse oplossing. Ja, mooi. Maar je had het over die historie, hè? Daar kunnen we ook wel iets van vertellen? Ja, Sluis dus, heel vroeg klokken. Toen het Belfort herbouwd werd, in 1395 ongeveer. De eerste klokken, die waren al heel vroeg, 2 klokken in Sluis, een grote en een kleine. Toen, na de stadsbrand van 1392, als ik het goed heb, nieuwe Belfort en hebben ze meteen 2 nieuwe klokken besteld. En er is een tekening van in het archief, hè? Nou, tekeningen, nee, niet van die klokken. Toen hadden ze geen tekeningen. Dat zijn nogal primitieve klokken. Bekende klokkengietersfamilie trouwens, hier in de streek ook in Damme en zo. 1395 ongeveer. En wat heel leuk is, de grootste van de klokken, die had een naam. Die heb ik meegenomen. Dat stond namelijk op de klok. Ah. Hoe mijn naam is. Oké. En dat stond zo op de klok. Ah ja. En de klok, dat ziet u natuurlijk meteen, die heet Victor. Ah ja. Ja? En dat ziet u als u van achter naar voren leest. Ja, de klokkengieter, die had waarschijnlijk niet zo'n heel goed handschrift of zo. Ah ja. Die heeft de mallen van de letters in de verkeerde volgorde gelegd. Okay. Dus er staat Victor Esmine Name. Esmine Name, geweldig. Ja, Victor. Oké, heel mooie tekst. En die klok die is dus in Sluis gebleven, de klok uit 1398, tot het bombardement 1944. Ah ja. Samen met een kleinere klok, de Schelle. En nou, bij het bombardement zijn de klokken verloren gegaan. Die klok Victor is helemaal in stukken gebarsten. Die is later gebruikt als klokkenbrons voor het nieuwe carillon. En Sluis heeft nooit een echt carillon gehad. Ze hadden 2 klokken, 1395. Later zijn er 2 bijgekomen en hadden ze wat heet een voorslag voor een kort melodietje van 4 klokken. En in die tijd ging Sluis al erg verarmen. En het is er nooit van gekomen om een echt carillon te hebben. Maar er is wel ooit een voorstel geweest om er een te maken. Dat zien we nou. Kunnen we wel zien. Een voorstel juist van de wereldberoemde klokkengieter Pieter Hemony. Dat staat rechtsboven. Rechtsboven staat Hemony. Ja. En uit welk jaar is dit Pieter Hemony is mijn naam, klokkengieter binnen Amsterdam. Oh ja. En dat is een voorstel, een lijst van, ik zou voor Sluis deze klokken kunnen maken. Dat zie je ook op de volgende tekening. Het is echt een tekening die voor Sluis gemaakt is. Maar is nooit gerealiseerd? Nee, nooit gerealiseerd. Oh. En niemand kende die ook. Nee. De vorige archivaris heeft me een map aangereikt van misschien moet je hier eens iets in opzoeken, induiken. En toen kwam ineens deze schitterende tekening van Pieter Hemony, de beroemdste, met zijn broer, de beroemdste
klokkengieter van alle tijden, die kwam tevoorschijn. Ja, dat want- was een geweldige vondst. Want was het ook niet zo dat er eentje voor Vlaanderen werkte en de andere voor de Staatsen? Van een Frans, kort historisch detail? Frans, maar dat is een lang verhaal. Frans werkte vooral in de noordelijke Nederlanden. Oh ja. En Pieter heeft in de zuidelijke Nederlanden nogal wat gedaan. Antwerpen en de beroemde klokken Roeland en zo, Ja. van Gent. En ik denk zelf, klokken Roeland, het carillon van Gent, is ongeveer 1660 gereed gekomen. En ik denk zelf dat hij op reis of zo hier in de buurt Sluis heeft aangedaan. Ah, mooi. En dit is echt een tekening voor Sluis, dat zie je aan die hoektorentjes, het Ja, muurwerk. ja. En er slaat ook, dit is dus een voorstel, hoe zou je de klokken op kunnen hangen in de toren. En er staat ergens een aantekening bij, zo het Jansje moet blijven hangen. Dat was er toen natuurlijk al. Dan ja. zou er een soort variant gemaakt moeten Oké. van dit voorstel. Ja. Ja. En je- Maar het is er dus nooit gekomen, dit carillon. Nee, snap ik. Ja. Het carillon, het echte carillon van nu, is van na de Tweede Wereldoorlog. Oh ja, vertel. Want het is natuurlijk, Belfort is gebombardeerd en herbouwd. En wanneer is het geopend weer? Als ik het goed heb, 1957. Ja. En toen al was er al heel snel sprake van, in elk geval van het terug laten komen van de klokken die kapot waren. Ja. Maar toen was er al heel sprake van die ruimte in dat gebouw, die torenkamer, zou heel geschikt zijn voor een carillon. En het was ook in de tijd dat er in Nederland veel carillons teruggebouwd werden of nieuw gebouwd werden, gegoten werden, als gevolg van de klokkenroof in de Tweede Wereldoorlog. Er was weer vernieuwde belangstelling voor carillon. En zo is het contact op gang gekomen met de burgemeester van Sluis, van zouden we in Sluis ook niet een carillon moeten hebben. Ja. En dat is er gekomen, En wanneer is dat geplaatst? 1960, dus dat Oké. is vorig jaar, 60 jaar geleden. 60 jaar. We hadden het eigenlijk willen vieren en zo, met een mooie lezing over klokken. Heb ik gelezen, ja, maar het Ja, ging allemaal niet maar door vanwege, dat ging even niet door, vanwege dat corona. hadden de mensen nog te goed. Ja. Maar 1960 dus het eerste carillon, het echte carillon, zoals dat er nu nog is. Ja. Dus eigenlijk slaat dus eigenlijk de klepel. Dit zijn de kleinere klokken, Ja. met inderdaad de klepel die vasthangt aan de klepeldraad. En die klepeldraad die gaat dus via het tuimelrek dat u daar ziet, Ja. gaat hij naar de toets aan het klavier. Oké. En daar hebben we nog meer foto's, begrijp ik? Kijk, dat is Piet. Zo werkt het. Piet, hoe vaak ben je nou wel die toren op en neer geklommen, denk je? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Nee, maar Ja. je hebt wel iets waar je constant doet, toch? Ja, ik ga elke week spelen Ja. op zondagmiddag. En een enkele keer ga ik wel eens wat oefenen Ja. in de En tijd. zondagmiddag, als ze nou door Sluis lopen, Ja. hoe laat kunnen ze jou dan horen? Om 3:30. En dan speel je een uur. Ja, speel ik een uur. Ah, ja. Ja. Maar je doet dat ook vaak, dat aan de hand van het seizoen, aan de hand van speciale gebeurtenissen. Ja, ik probeer een beetje na te denken van welke dag is het. Morgen, meestal begin je daar van tevoren over na te denken. Maar ik heb je een beetje gevolgd afgelopen jaar, maar je hebt nogal behoorlijk wat activiteiten ontplooid, hè? Ja, ik vind het leuk om wat te doen. Het is een Ja, schitterend noem eens een paar instrument. voorbeelden zoals je... Nou, om te beginnen ben ik begonnen met toestemming van de gemeente, met geld van de gemeente, een kleine serie te doen in de zomer met gastbejaardiers. Oh. Dat is ontzettend leuk om contact te hebben en om ook te ervaren hoe een ander het in Sluis vindt enzovoort. Ze vinden dat prachtig, ze zijn allemaal ontzettend te spreken over de kwaliteit van het instrument, hoe het klinkt en hoe Oké. het speelt en zo. Prachtig. En verder vind ik het zelf leuk om af en toe iets met een thema te doen. Vorig jaar was er ineens de lockdownperiode. En toen kwam er ineens op de website van de PZC een bericht dat er een Zeeuwse compositie was gemaakt. Het Zeeuwse coronalied. En dat was in Middelburg door een heleboel muzikanten gespeeld. En toen dacht ik, goh, dat moet ook van het carillon kunnen klinken, zo'n coronalied. En dus contact op zondagmorgen vroeg met de PZC. En dan kreeg ik het adres van de componist, René Geelhoed. En van hem kreeg ik al heel gauw het notenmateriaal. Maar het was totaal anders dan ik gewend ben. Het was voor een band geschreven, voor een popachtige band en een zanger. Maar goed, dat moest je dan omwerken, zodat het te lezen is voor een bejaardier en te spelen op klokken, dat is heel anders.
Maar dat lukte, dat was even hard werken. Ja. En diezelfde middag heb ik in Sluis het coronalied kunnen spelen. Oh, prachtig Dus het zeg. is ontzettend leuk om zoiets te doen. Ah, ja, ja. Maar we hebben ook nog beelden van dat je hier zo op en neer gaat. Hè? Ja. Dan Echt even aan het het spelen filmpje ben. bekijken. Ja. Ja, dat is de automaat, daar kom ik dus niet aan te pas. Nee. Vroeger ging dat heel erg mechanisch met een trommel. Tegenwoordig wordt dat computergestuurd gedaan met een systeem van luchtdruk. Er staat een compressor bij die precies op het goede moment een stoot lucht geeft aan de achterkant van de toets. Helemaal mooi, hè? Ja. En ja, dat is prachtig. Ja. Ja, dat is een mooi gezicht zo, ja. Ja, mooi In systeem. Huls doen ze dat ook, hè? Dan hebben ze er ook voor geprogrammeerd. En Ja, dan... maar dat gaat dus niet, daar gaat het niet met de toetsen. Hoor. Nee, Gaat het, nee. ja. Nou, dan hebben we nog een mooi filmpje, begrijp ik, nog één. Ja, waar ik aan het spelen ben. Ja. Ja, hier was ik aan het spelen. Ja, ik zag je ook met de voeten bezig, hè? Ja, ook ja, dat is voor de grote klokken. Hè? Ja. Op de ouderwetse grote bijaarden. Met een enorme klepel in de grote klok. Nou, die tik je niet met je hand zomaar even aan. Nee. Dus daar moet je nog wat gewicht op zetten. Tegenwoordig gaat het allemaal veel makkelijker. Dat kun je ook wel zien aan de manier van spelen. Dat is prachtig uitgebalanceerd en zo. Maar het systeem van een voetklavier, een pedaal, dat is gebleven. Het stokkenklavier is ontwikkeld in ongeveer het jaar 1510, voor het eerst in Oudenaarde. En toen was het concept van het instrument eigenlijk klaar. Sindsdien is er aan het concept nauwelijks iets veranderd. Een reeks klokken, gestemde klokken, minstens 23, anders mag het geen carillon heten. 23 klokken, verbonden aan een stokkenklavier dat een bijaardier kan bespelen. Ook met een automaat, je kunt de klokken ook luiden, maar voorwaarde is dat je het ook met de hand kunt bespelen. Door een muzikus, zal ik maar zeggen. Want anders is het geen echt carillon. Nou, en dat is de ontwikkeling geweest. Bijaardiers die gingen spelen, steeds meer klokken trouwens. 3,5 octaaf, zoals in Sluis, soms 4 octaven. En het was dus een instrument, een concept uit de 16e eeuw. Ja. 1550, Hulst speelde daar trouwens nog een belangrijke rol bij. 1550, 1600, dat was het concept. En dat is als concept zo gebleven. Dat betekent ook dat je met muziek bezig blijft die past bij dat concept. Oké. En dan komt er later in de algemene muziekgeschiedenis een periode dat er heel andere type muziek ontstaan, de romantiek met Oh ja. veel chromatiek en dik en Ja. veel hard en zacht enzovoort. En het carillon was daar minder geschikt voor. De techniek van het maken, het uitgebalanceerde systeem naar de klok, dat raakte ja, dik zal ik maar zeggen en log. Dus er is een periode geweest dat het carillon buiten beeld was. Oké. En Goed, Piet, kijk eens een mooie overzichtsfoto, want Ja. we kunnen er natuurlijk nog heel lang over Ja, praten. zeker. Maar jij wilt nog een oproep doen, hè? Begrijp ik, hè? Ja, ja. Aan de kijkers, hè? Ja, nou, prachtig vertel. natuurlijk. Ja, prachtig als je daar mag zitten. Ja. Met het gevoel om zo je klankmateriaal aan te bieden aan Ja. wie het horen wil. Ja, wat ik nog wil zeggen. Ja. Ik mocht in Sluis beginnen, dankzij het feit dat mijn voorganger een dagje ouder werd. Oh. Ik mocht gaan oefenen. Ja. En toen kwam er een moment dat hij moest beslissen om medische redenen van ik moet ermee stoppen. Dus toen mocht ik bijaardier worden van Sluis. Geweldig. Maar ja, ik word ook een dagje ouder. Ja. En ik blijf nog heel lang spelen, hoop ik. Het gaat toch heel goed met de trappen en zo. Echt heel goed. Maar misschien is het toch echt tijd voor iemand om eens na te denken van zou ik geen bijaardier van Sluis willen worden. Nou, zullen we het daar even sluiten? En van Axel. Dus ik zou zeggen, Ze weten jou te vinden natuurlijk, hè? hoop ik, ja. Piet, hartstikke bedankt.
dat je gekomen bent en voor je toelichting en ook voor je voorwerk en zo. En dank voor de belangstelling voor het carillon. Ja, nou ja, je weet hoe dat ik ben, hè? Toch? Ga ik nu de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, hartelijk dank dat jullie weer gekeken hebben. En dit was duidelijk een oproep voor bijaardiers om natuurlijk ook een opleiding te volgen. En er is dan plaats in Axel en natuurlijk ook hier in Sluis. Dank u wel voor het kijken.